tijd. Denk aan je toekomst, denk aan jezelf, denk aan je voedsel, denk aan je geld, denk aan je kids die nog komen gaan. Denk daar nou eens over na. Maar shit, ik ben een type met een hard hoofd. Type dat zo hard volgt totdat het hem lukt. En ook al wil het niet zoals ik dacht dat ik het in mijn mars had, maak ik me niet druk, want ik ben zo zelfverzekerd, zo erg gedreven, zoveel bezig met dit. En daarom moet ik zo wel leven. Het moet zo wezen, maar toch zijn mijn moeder met dit. Shit, school is 1, werk is 2, zorg voor jezelf is 3 en als artiest weet je nooit wat je hebt zal gaan verdienen. Jij verdient het wel, maar misschien verdien je het niks. Waarom zou je stressen voor een vak als dit? Maar wat nou als het ik weet je heb je druk gemaakt. Alles goed? Maar ik kan voorbij stil vandaag. En wat nou als het wat nou als het lukt, maar ga je met me mee dan? Mee naar TV-land, mee met je zang, mee naar mijn droom, zo in mijn zang. En ik laat je zien, zo leef ik het droom. Want ik heb gedaan wat ik kon doen, niet wat ik kon doen. Ik weet dat je gelooft in je zoon, ja dat is zo. En pa doet dat ook, dus ik voel me net als mijn vader zo groot. Mijn zaken gaan zo, nu slapen